maar hoe weet je wanneer je op een limiet zit? Wanneer weet je van hoeveel tijd en energie ik hier ook insteek, groei zit er niet meer in? Ik denk dat dat een stukje komt op het moment dat je eigenlijk van je medewerker niks meer terugkrijgt. Coaching wordt heel vaak ook misgeïnterpreteerd als zijnde van ik ga als leidinggevende advies geven en mijn medewerker pikt dat dan op. Maar eigenlijk is coaching ik ga het misschien heel bluntweg uitdrukken, maar een luie job. Sorry voor alle coaches. Maar ja, je moet daarin echt, vind ik, leren lui te zijn en eerder vragen stellen. En dat aha-moment bij uw medewerker moet komen of de oplossingen moeten van daaruit komen. Ik zeg niet dat ik het altijd op die manier doe, voor de duidelijkheid. Dat is voor mezelf soms ook van, oh, wacht, ga zelf niet in die oplossing. Laat die inderdaad van uw medewerker komen.